Vertel, Ja. wat willen jullie? Sander, Ja, kun je eens even komen? zeker. Soraya. Sander, Hi. waarom is hier een trouwambtenaar? Niet schrikken, kom zitten. Is gewoon even vrijblijvend gesprek. Wat is dit? Kom maar even zitten. Zo, dus jullie willen gaan trouwen? Ja, Nee. nog niet, Nog niet. maar het komt. Ja. Oké. Heb je al een datum geprikt? Nee. Ja, Heb je al een datum? Locatie? Nee. ja, Ook al? Klein of groot? Heel klein. Ja. man of 300. 300? Maar dan heb ik al keuzes moeten maken, want ik ben al met de gastenlijst bezig. Locatie? Nee. Ja, ik heb een hele mooie gezien. Wat leuk. Daar hebben we het nog wel over. Daar hebben we het nog wel even Ja. over. Pak uitgekozen? Nee. Ja, Wat heb je allemaal al geregeld? nog niet heel veel. Niet heel veel. Dit is al versie 7, hè? Peter, dit is al... Ik heb hier... Versie 7? Ja, dit Waarvan? is al... Is een werkdocument. Wil jij nu betaald worden of stuur je een factuur? Maar dit is toch vrijblijvend? Doe maar nu. Nu? Ja. Nou, Sander, wil jij eventjes met haar afrekenen? Doe maar factuur. Ik regel het wel. Komt Oh, goed. dat is goed. Ja. Oké, leuk. Dag. Ja, Dag, Sander. daar, daar. Hij is niet heel enthousiast. Nee, dat komt nog wel. Dat komt nog wel. Oké, Ja. nee, leuk. Nou, Nou. dan zie ik je snel. Tot snel hè. Bedankt hè. Hoi hoi.